Goedemorgen. Welkom hier. Ik neem dat zelfverständlich dat iedereen weer van ons morgens hier horen deed. Dat dat doorween wen hij wil. Wanneer ik aan dat denken doe, dan gaan we dat ook zelfverständlich nemen dat thuis, als we naar de kerk voordeden, dan wordt dafür gepland dat we worden hier zijn. Ik weet niet wat dat bij die alle broeken deed, bereid worden om een zondag 's morgens naar de kerk voeren. Dat kan verschillend zijn, even een dag om nächste. Dat deed veel uit, waar een rij gekomen is. Dat is niet unbedingt ganz allmählich, dat eentje van ons wordt een halve stunde treger, oder wanneer je immer die tijd weet, als je weer thuis losvoeren, dat het thuis kan zijn een beetje een toffe tijdje was. Manchmal wel de vriend naar grootsverven naar de kerk voeren, dat wat mangs met en dan is het alle een beetje zo verdorven. En schließlich, bei einer Trick bei der Kirche ist, dann ist einer Meier, wenn ja war freundlich, und der ewige Lied wird einem dann ab begrüßen, der kriegt den Eindruck, dass es alles fein. Und das ist aber nicht unbedingt, so sich dort innerlich feilen hat. Und so, wo immer die Gefeiler von dir sind, ich wünsche mir, dass du dann nu gelaten zijn, und dass Gott sein Wort kann von dir aus morgens zu mir und zu dir und zu uns alle reden. Jo, welkom hier. We hebben vandaag een thema wat mij heeft geïnteresseerd. Ik nam ons thema vandaag deze was. En dat is dus het mij allemaal eerst wanneer ik een boodschap uitmerk. En dat is dus een vrouw. En dat is het mijn Jedee, of is het God siene Jedee. Een beetje als een hintergrond te geven voor onze boodschap vandaag is, dat we alle onze soort van Jedee, of we kunnen het ook zeggen, onze gewaanheden, we zijn dat zo gewaand. Oder we hebben eenmaal een frisse Jedee we op en dan we hebben mal wat frisset. En dan is de goede vrouw manchmal, zo is dit dan nu mijn Jedee, of wordt het ook nog God siene Jedee zijn. Wat het moet zo zijn, wanneer ik maar eenmaal zeg, dit is plus mijn Jedee was, en God wiederhebt nicht an das ganze Ding benen. Dat moet een zeer schone zaak zijn. En dat is wat ik me zo voorstellen doe. Dat we zijn alle van die, wat we alle klaar hebben, dat we schaffen met God siene Jedee. Hebben we ongedacht. Wo zeer veel weet dat is, wanneer mensen kunnen in zo'n levensstil opwassen, wo ze in God siene Jedee opwassen doen. Wat ik dan meine is, van wie ouderen hebben of vervoeren hebben, wat de Jedee van God oder dem Gotteswagen gegonnen hebben, en duwen ik zijn hingen rangekomen, dan zijn we God siene Jedee in werkelijkheid gewaand. Wanneer we aber niet in de wei van God siene wei zijn opgewassen, dan zijn we God siene Jedee gewaand, en dan brukt het eenmaal dat duwen ik met een frisse Jedee vingen ten God te dienen. Wanneer je in de Bijbel met hebt, ons tekst nemen we vandaag mal uit het Oude Testament. En uit een boek waar weinig mal van gepredigd wordt. Maar dat is door, en dat is interessant. We vingen das hier geschichte vandaag in 1 Chroniker, dat 13e kapitel. Deze zelfde geschichte vingen we ook in 2 Samuel, dat 6e kapitel. En zoals ik dit eruit merk, dan word ik prima aan dat de geschichte weer op beide steden. En op zoals het dan meestal is, dan heeft een stad een paar Einzelheiten wat de andere niet heeft. En dan merkt het dat we alle te bereiken. Zo, 1 Chroniker, het 13e kapitel. En we worden einfach bloß anfangen te lezen. En dan beim lezen hebben we hier en daar een beetje stil. En zien wat we ervan leren kunnen. Onze boodschap heeft vandaag 3 punten. En zo de eerste punt nam ik deze was, ten aanvang moet mijn Jedee. En dan de tweede punt nam ik, en dan later God siene Jedee. En dan de laatste punt is, dan nu nog im Zeeën te leven. Dat ganze ding is, we willen im Zeeën leven. 1 Chroniker, dat 13e kapitel. Dat leest zich zo dit. David beroot zich met zijn verantwoordelijke mannen, wat de verste over zijn troepen waren. Oké,
So maak je dat hier weer een meeting. Dat weer niet eenmaal zien in Jedee. En dan zegt hem tweede vers, en dan zei hij te de ganze volksverzameling van Israël, want je daarmee inverstonden zijn, en de haar aan Gott dat zowel, maakt besonders nu de weer. Dan laat ons nog mannen met de Noorrecht naar alle jegenden im land schikken. Zij zullen onze broeder roepen, wat thuisgebleven zijn, en zo ook de priester en levieten, die in ihre woningen zijn, dat zij alle herkomen zullen. Zo hier hebben we nu een grote toekomst. En 2 Samuel, daar worden we dat vinden, dat handelt zich om 30.000 mannen. Zo dat is wel het opkomen van de oorzaak. Vers 3. En dan willen we alle top onze God zijn bundeskist naar Jeruzalem holen, en zal zijn tijd hebben we die niet naar die gevraagd. Ik weet niet, hebben we die everdeel holen, die bundeskist, Louis? Zo, ik geloof, we zijn alle bekend met, maar wanneer Louis het lekje wordt, dan hebben we die gebeeld verder om beeld. Zo hier, dit naam op de Plattdeutsche Bibel, dit naam de Bundeskist. Waarom ik wel een beeld heb, is because hier is wat wichtig ben van de onze Jezus. Zo hier, dan zien we de engel boven, die vliegde de schieren top. Dat vind je im Oude Testament en kraak beschreven. Dan weer dat daagsel even, dat is een dikke daagsel, dat weer bloos goud. Zo dat weer zeer zwaar dat daagsel. Dan die doos, die weer van haltje merk met goud betrokken. En deze doos binnen. Daar zijn die steinerne tafel, die 10 geboten. Daar weer ook nog meer dingen binnen. En een weggepoort, wat van jou en onze boodschap komen, dat is je zijn die sterker, dat het op alle feierarken naar je lijn heeft een mens die doos kan op de schulter zat, oké? Zo dit is de Bundesstift, of op Engels naam wordt het de Ark of the Covenant. Als je wat dan naar de Hoogdeutsche Bibel lezen, dan is het de Bundeslade. So dat is wat ze zich wel aan de hussel. So hier is, zoals het im Oude Testament klaar wordt, dat hier woont God. Dat is het woord metgenomen im Christ nog manchmal nemen. Als Eli met zijn jongens in trouble weer, dan nemen ze die im Christ nemen. En de Philister, die sloegen de priester dood. En de Philister stolen deze bundeslade weg. Dat weer hetzelfde ding als van God zijn gegenwaart nu waargenomen wordt. En zo we worden niet in alle Einzelheiten gaan, maar deze bundeslade, die wird, wo onze Geschichte van de ontvangen heeft, en dat dorp, dat heet, vielleicht komen we daar nog een keer, ik geloof dat komen we hier nog aan. Allemaal dat dorp, wo deze bundeslade wird, dat wird ongeveer 15 kilometer af van Jeruzalem. So onze Geschichte van de dat handelt zich om een reis, wat zich ongeveer 15 kilometer handelt. Dat is wo deze doos, deze bundeslade, of bundeskist, dat is wo die wird. En die zal nu naar Jeruzalem gebracht worden. Dit is wat zich hier gehandeld heeft. Zo, dat wil laten het beeld op. Nu lezen we weer. De 4e vers, 1 Chroniker 13. Dan zei de ganze verzameling van Israël, dat zullen we doen. En dat ganze volk, je valt dat. Hier zeggen we hebben een sterke eenigheid. Je weet wat dat de punt voor de eerste punt is. Eerst onze Jedee. Dan leidt David, vers 5. Dan leidt David ganz Israël toproepen van Sechor im Süden und de Ägyptische grens, wat Hamelt im Norden, und dort Gott sein Gott seine Bundeskist von Kirjat Jearim holden. Wiels daar weer de Bundeskist, wat dem Herrn, die seinen Thron über den Cherubimen haf, geweiht ist. Excuse me. En wo einer sie Nomen anroepen kon. David ging met alle Israëlieten, nou deze zullen we 30.000 mannen, nu 2 Samuel noemen. Met alle Israëlieten tot nu Baala, dat is Kirjat Jearim, wat in dat landstek van Juda ligt. Ans punt is van de eerst onze Jedee. Kan me irgendwer wat uithelpen. Nu hebben we 6 versen gelezen. Israël is zich einig. Dit is geen hingerikse zaak. Dit is een opene zaak.
Wir haben uns bereit, was wir wollen tun. Wir sind uns einig in dieser Sache. Wer von Jünd kann uns helfen nu? Als je irgendein Problem haben wir alle ein Problem gefunden, dass das nicht schaffen wird. Wie weit ihr die Geschichte alle? Ja, wahrscheinlich, ich stelle mir vor, wir sind bekannt genug mit der Bibel, dass wir diese Geschichte weiten, dass das nicht schaffen wird. Aber wo wen? Was ist das Problem? Die haben nicht Gott gefragt. Okay. Wenn wir nu alle top op deze meeting wieder, dann würde ich vielleicht terugkennen sagen und sagen, wenn je damit einverstanden sind, in der Herr uns Gott dort so wel, nicht? Aber die bessere Angst, sie haben nicht Gott gefragt, aber doch, sie haben danach an Gott gedacht, wann Gott dort so wel. Da wird ihm gedanken, sie leiten Gott nicht gut. Aber hier wird danach ein Problem. Aber noch schafft alles fein, okay? Das, was ich manchmal sage, unsere Jedee oder meine Jedee, die bleiben beim Schaffen. Woran das nicht Gott fuß beim ersten Schritt all anschlagen in der, dort abgeht mit Schaffen. Wir bleiben beim Lesen. Wir sind über dem 7. Vers, 1. Chroniker, das 13. Kapitel, das 7. Vers. In sie leiten Gott seine Bundeskist ab ein Nien werden. Da muss man ein bisschen denken. Da wird nicht bloß von ungefähr, dass sie sich nach Hause, wo dem schmackste Wehr ihr rennt. No, sie leiten sich in nie werden merken. Das Wehren hat, wenn die nie ist, dann habe ich, glaube ich, gesagt, der hat noch niemals was gefeiert. Was ich sage, klar ist, dass wir nu diese Bundeskist, und so, wir brauchen dem nicht ein Tag, dem eine sagt, und dann dem anderen Tag, dem Gott seine Gegenwart. Das wird in nie mehr gemerkt, dem wurde sie brauchen, allein zum diese Kist führen. Und sie leiten Gott seine Bundeskist ab ein Nien werden, ut Abinadab sein Haus führen. Usa und sein Bruder lenkten den Werden. So, hier gehen wir nu de Länge. Wir sind an einem guten Tag. Ja, die 30.000 Männer, was in dit sind, wenn wir die würden so eindelen, so als wir von der aus morgen setzen, dann würde, wenn wir würden so eine Reihe merken, als, entschuldige, als wir hier von der in der Kirche setzen, ungefähr 25, 24 Menschen in eine Reihe, und wir uns alle 1 Meter, einer hinter dem anderen, und gingen mal so dort lang dem Weiß, dann würde es wie 1,25 Kilometer lange Reihe geben, so dort. Mit diesen 30.000 Menschen, und die dann alle singen, die dann alle, viel von denen machen Musik. Und hier wird nu diese Bundeskist von dit Dorf nach Jerusalem gebracht. Ungefähr, so ich sehe, 15 Kilometer. Das ist nu am passieren. Wir sind nu eine mehr davon. Sie haben abgelobt, die Rinder, die neue Wehe, das moved lang. Vers 8 sind wir hier. David in das ganze Volk donsten hingewees mit einer handgegebenen Anstellung, dort wird finde ich plus in der Plattdeutsche Bibel, um Gott zu ehren. Merkt ihr das? Handelt sich um Gott. Das handelt sich um Gott zu ehren. Warum, mehr je nu wunderen, warum nennst du das Punkt deine eine Jedee? Unsere eine Jedee. Eine handgegebene Anstellung, um Gott zu ehren. Und sie sungen Lieder und spielten mit Harpen, Zither, Klaupers, Zimbeln und Trompeten. Wusste nicht, okay, gleich an das Such zu sein. Das geht nicht auf nur Jerusalem. Gott seine Gegenwart, das was das wird, dort wo wir nur Jerusalem bringen. Sind wir uns alle einig mit. Keiner hat gestanden. Dat schafft, dat jet Lüden, die Menschen, die sind mutig, die freuen sich. Am neinde Vers, als zij ober, nu ik heb wat mank, als zij ober, bad Kidon, seinen Draagplaats kwamen, stolperten die Rinder, die voor dem Wehren gespannt werden, in Usa streckt seine Hand uit, die Bundeskist zu holen. So diese Kist, die fuhrt auf dem Wehr mit.
En als das Rind, oder en Samuel sagt, dat de os zich verstoppen het, dan stukkert dat ze, wat we zeggen, en dat komt erop aan, dat deze bundestjes wordt raufvallen. Dat gaan we ons voorstellen, dat dat wat zijn schuld was, wanneer dat bij iemand weer raufgevallen, bij iemand nog 2 jaar of uitgezet. Because Gott zijn gegenwart wird hier met. En zo hij strijkt de hand uit en hij houdt de doos vast, of de bundestjes vast. Dat is hier vers 10. Dan kwam den Herrn zijn oor over Usa, wils hij de bundestjes uitgevoerd had en leidt am plötzlich gestorben. Wir sind an ons gedanken en dessen zoek. Ik weet niet wo aan de 41 kilometer lange eng du oder ik zie. Maar we worden er immer aan dat de zoek houdt stil. En we worden aan dat gezang wordt stil. En we worden hier bij eenmaal. We zijn vielleicht wieder een hingere benen. En nu komt dat evangel dat Usa, een van de priester, die is dood. Die ligt op bezien werden en leeft niet meer. We hier alle op met zingen, we hier alle op met dansen in hupsen, zo zegt het, van vrede, dat wordt alle stil, wegen God is daar. Even wat? Woeven is God en de goede dag bij eenmaal nu nog daar worden over ons? Ik verzeker me en ik wens, we kunnen ons alle top dan inloten. Wat je het ver? Mooi we dat krijgt nu op deze moment. Während des een man wordt er nog een groots met de hand uitgestreikt. Die ligt nu al dood. En dat helpt hier stel. Dat nu groots weet we alle niet wat es is. Sogar David zegt wieder. De overvars dan greep David zich doorween. Dat de Heer dem Usa zo wegrijdt. In zijn naam daar staat Perez Usa. Wanneer ik dat recht weet, dan Perez Usa moet we van jou zeggen, wo Usa starf. Zoals hij bij deze dag genannt wordt. In onjanen dag verst David zich voor God. Van dem moment wo het leven schijnjink en wie vrede aansen, wie jubelden, wie dankten God. Van dem moment, wat eenmaal angst wird. En dan wordt je gereemd, zo zegt het hier, dat die bloß een ganz kort stukje, irgendwas is niet recht. Maar wat is dat? Hoe weinig? David stelt de ganze zaak aan, het zegt, 13e vers, 12e vers, en op jenen dag verst David zich voor God en zegt, kan ik dat dan nog willen, God zijn bundestjes nu mee te holen? Doorwegen leidt hij de bundestjes niet naar zich en de Davidstad brengen, maar hij leidt hij en Obed-Edom den Gatita zijn huis neembrengen. Dort blijft de bundestjes 3 maanden. En de Heer zeeën dat huis van Obed-Edom en alles wat hij houdt. Wanneer we ons van de ogen kunnen van een van deze 30.000 mannen stellen of families en we voeren van de ogen huis en we hadden niet de bundestjes naar Jeruzalem gebracht. Ons is wat manche komen. Ik zie me dat ziemlich zeker, we worden alle vrouwen, wat wordt het probleem? Hoe wens is dit? Dit wordt niet een natuurlijkheid of een gewöhnlijkheid eigenlijk. God had manche gegrepen en had hem einem doodgemaakt. Hoe wij? Dat weet je toch een goede idee. Wie in ons leven had het meermaals zo. Ik vind dit een van de schwanere dingen en onze tijd, en onze tijd, dan ben ik niet dat we nu onderstaan als wat we 5 generation weer, maar heb ik dat immer klaar dat ik zie op een rechte Jedee. Deze lied, die kunnen dat haar klaar gehad, dat ze weer op een rechte Jedee en op irgendwo worden ze en we zijn het maar niet.
Lieve toehoorders, ja. Mij aangedans dit van de ontoewanden. Ik ha ook manchmal zeer sterke Jedee. Duidelijk has ook. Aber zijn dat Gott siene Jedee. Stemmen die met Gott toe. Wanneer die niet doen, dan is dat kraken doen, wel goed de Jedee is, maar dan is het trouble. Dit ganze ding kwam bij een stel stonden. En wie weet je dat even gepot van de Jezus. Maar deze mensen, die wisten de toekomst nu niet. Maar die bundestjes, die bleef door. We kunnen ons voorstellen dat irgendwo man dit alle top. Daar hebben ze omvangen te studeren. Wat is oorlog? Ik wil gleich ons van dit te zeggen. Mij en die, ons alle, dat is het ernst wichtig. Go ik naar mijn Jedee, of zie ik ook Gott siene Jedee met aan te nemen, om mijn Jedee te änderen. Wanneer we onze ene Jedee moeten opgeven, lieve toehoorders, ja, dat is ons manchmal zeer schwer, want dan weten we hoe we zijn. Maar wanneer we dat kunnen klaar dat ik ändere nu mijn zijn, op dat ik er klaar ik zie nu en Gott zijn zijn ben, dan zo krijgen we als de eeuwige metstemmen kunnen er alle metkomen, maar dan zijn we op een zekere steed. We kunnen ons dat niet anders voorstellen, dat deze lied die vangen aan ihre Bibel te studeren. Ja, eines ersten zei ze horen niet Gott gevraagd. Wat weer het probleem? Wo wen sterft dus een man hier? Wanneer je in de Bibel daar hebt, blijft het nog 4 Mose, dat ja, 7e kapitel. En dan worden we dat vingen. En dan gaan we ons voorstellen dat een dag, dan komen ze vielleicht naar König David en zeggen, David, kijk maar David, wie hebben met onze Jedee geschaft? Een goede Jedee. Maar wir nicht Gott siene Jedee. En 4 Mose, het 7e kapitel. En ik neem hier bloß een vers, die worden veel meer kennen, dat we het beetje klaar krijgen, maar ik geloof dat we ons het klaar maken. Zo, in 1 Mose 7, daar worden verschillende dingen uitgedeeld, waar die mensen zullen met Gott zijn zaken schaffen, met je feesten, met de stiftshütte en zo verder. En dan komen we bij de einde vers. En dan zegt het, maar hij heeft de Kehatiter geen vrouwen. Oké, wie weten dat deze lied houden in ons niet vrouwen. Maar de Kehatiter, die kregen geen vrouwen. Sommige anderen kregen te Moses in de tijd ook vrouwen en stof ging man vrouwen te vieren. Maar hier zijn deze, die kregen geen, weet je waarom niet? Wils ihre arbeid met de geheiligde zaken werd. En zij die op ihre schulden dragen moesten. Daar werden kregen geen vrouwen. Paar kapitels terug, en 4 Mose, dat 4e kapitel, daar hebben we dat nog meestal zeldzien, maar de 15e vers zegt, wanneer Aaron en zijn zoons eerst de ganze woning en al dat gereedschap daartoe bedacht hebben en rijkdom wiedertragen zijn, dan zullen de Kehatiter komen en dat dragen. Maar zij zullen de heilige zaken niet aanscheren, want dan worden zij sterven. Dit is wat de Kehatiter bij dat verzamelingszelt dragen zullen. En dan wisten ze, dit is ons trouble. We hebben met onze Jedee geschaft. Een fijne Jedee. We hebben niet veel meer. We hebben de bundestjes naar Jeruzalem brengen. Zoveel fijne, rijke Jedeeën. Maar eind met mijn Jedee. 3 maanden later. Okay. We zijn terug in 1 Kronieken. Maar nu zijn we 3 maanden later. Nu zijn we in 15e kapitel. En vingen dat hier een beetje weer. Zo de tijd hield niet stil. Dat zegt in 15e kapitel, de eerste vers, David leidt en David staat voor zich Hiezebuien en bestemt ook een plaats voor de bundeskist. Zo de Jedeeën zijn nog door, de bundeskist die krijgen naar Jeruzalem. De tweede vers, dan zegt David, Gott zijn kist zal geen andere dragen als de Levieten. Zodat we nog een ding, wat ze eerstelijk hadden met ihre ene Jedee geschaffen. Maar nu wist hij dat hier zijn bloos kraakt zo'n mensen, wat het kunnen dragen, dat zijn de Levieten. Wie het stijhafte haar door toe gewild.
En dan de vierde vers, besonders eierlood weer de priester, die nu komen van Aaron. Nu wordt fresh een groep eierlood, die wordt fresh uitgevangen. We zijn 3 maanden later. Kijk dan maar aan de 13e vers. En we hebben de 13e vers in 1 Korinther 15 en met 1 Korinther 13 die moeten vergelijken, dan lezen we dat eerst dat zij kwamen top en zij beroden zich. En nu zegt het in 15e kapitel, de 13e vers, wilt dat eerste Mal, als je niet doorweren, moet de Herr ons Gott einen schweren Schlag in ons. Dat holen zich anders in Oersach, wat er te doen gekomen wird. En dan heeft het de oorzaak vooraan. Wils wie niet gevraagd hadden, wou ik dat je hier. Die wordt ganz klaar. Ganz Israël wird nu krak en klaard. Wie schafte met onze Jedee. Maar nu zum tweede Mal komen we toe. En jeder einer kan zijn geloten en deze zaak fresh neergaan. Nu holen we de bondeskist naar huis. Wij in dit moment schaffen we met Gott siene Jedee. De Levieten, die waren, die drie, krijgen ze hier te zijn is, op de schulder. En we waren geen weeuwen dat te hebben. We waren kraak zo doen als Gott siene Jedee is. Im 26. vers, we zijn hier im 15. kapitel, dan zegt het, en wils Gott de Leviten had wat hij kies met dem Herrn zijn bund trouwen, dat wat schaffen. 28. vers, ganz Israël stemt met vreden aan in dem klang van de personen, trompeten en halle cymbalen zitten en hopen. Zo begeleiden zij den Herrn zijn bundeskist, als die nu een nieuwe plaats gebracht wordt. De Herrn zijn bundeskist, die komt vredelijk, ik ben vredelijk, glücklich om plaats. Maar bloos staan, als we met Gott siene Jedee schaffen dan. Want u en ik, dat is nu nog ons laatste punt, dem zee in hem huis. De 3 maanden wordt deze bundeskist door bij Edom wird, ja, dan zegt het dat dem zijn ganze huis wird gezeend. Zij zagen op eenmaal dat de trouble wird niet aan de bundeskist. De bundeskist geeft immer nach de rechte ruut. Want u en ik, van de naar God zijn woord gaan. En wie Gott zijn woord in ons huis hat, wanneer wie Gott zijn woord als onze Jedee hat, dan worden we gezegend blijven. En mij ankert ons met deze gedanke am Schluss van deze boodschap fresh om hoort te laten. Dat is, ik en u moeten bestendig dat klaar hebben, dat onze Jedee houden we met een open hand. Wanneer Gott zijn Jedee anders is, dan zie ik wel eens mijn Jedee af te geven. Dit leven toehoren is veelmaal zeer zwaar. Dit is veelmaal zeer jeen aan voor het vlees. Dit krijgt dat wat het voor David ook deed. Hij angstig, of hij dreemt zich. Zijn Jedee nu opgeven en dan met een andere Jedee schaffen wou. Maar als hij Gott zijn Jedee vinger deed, dan zegt het, dan gingen zij met vrede in Jeruzalem neer en de ganze stad de vrede zich. Want du en ik dat worden klaar hebben. En dit is voor het veelmaal aan de deemoed, dit is voor het veelmaal nou komen wordt, waar du en ik worden dat kunnen aanzien, mijn Jedee, waar ik vielleicht moet opgeven. Dit is voor het tussen een polied kan vangen glücklich te worden. Dit is voor het als familie kan vangen glücklich te worden. We kunnen als een gemeente ontvangen glücklich te worden. Wanneer we er klaar hebben, dat ik laat God zijn woord regeren. God zijn gegenwart, die huist bij ons. Ik had er manchmal gedacht, we hebben nog een paar minuten tijd. Want we in ons heim, nu wil ik nog van ons huis reden. Want wie bij ons, je begint, dat immer worden klaar hebben, dat God zijn Jedee, die schaft bij ons. Wanneer ik met mijn vrouw reden doe, of zij redt met mij, wanneer we met onze kinderen verhandelen doen, zij verhandelen met ons, dan leven we nu
nur Gott siene Jedee. Die Dinge, wat ik aus den Vater en ons heim neerbrengen, dat eure Lot neerkomen, dat handelt zich alle om Gott siene Jedee. Weet je, dan weet wie dat meest voelt, zei ik klaar, dat sam van mijn ene Jedee wat ik ha, die had er niet ruim. Ik kan het je waanzinnig, mijn ene Jedee durst te vieren, maar die mocht schädlich zijn. Ik kan het onze kinderen, mijn vrouw, wie als een politie, wie mij dat ganze waanzinnig, dat we bij ons some sehr menschliche oder schwache Jedee vleien doen. Dat hebben we bij ons bis immer zo. Dan kan Gott mij en die ook bij iemand aanzien inbrengen. Krijg zoals dat huis van wie ze noemen waren, op het Edom, je zijn wie het in de 3 maanden als de kist bij aanweert, dus dat kunnen du en ik aan zijn kop verloten, dat we worden in Gottes zegen leven, wanneer we met siene Jedee schaffen. Die vrouw, die schlussgedanke van deze boodschap is van jou, hast du er klaar en best du rein, dat God siene Jedee en dien leven wordt regeren. Zijn we wel eens af te bekken en zeggen, we worden hem niet weer afstonen en we worden een feierpriester aanstellen. Die worden de oude mode gaan, die worden oude wijs. De mensheid, het christentum van jou, dat zeer luid God danken en ook zeer luid God loven met menselijke Jedee op veel steden. Maar du en ik zijn maar dan gezegend, wanneer we God siene Jedee laten regeren. Laten we ons dat aannemen. Ik ga met jullie toe beden. Vader God, we danken die voor wie du bist. We danken die himmlische Vader, dat du die Jedee niet versterken is, maar toch lust du dat we die wel zelf zeker. Ik bid voor mij en ik bid voor ons allen, dat we worden aangegeven de hart te hebben. Zonen, wat die Jedee worden te holen krijgen. En wo we dat in worden, we schaffen bloos met onze Jedee, met onze gewaanheden, dat we worden duimig zijn. En geven die op en verloten ons op die Jedee. Zijn en ieder einem, God, we hebben einfach een verlangen, we willen die lied zijn, wat je zijn zijn, zoals op het Edom zijn huis weer, als die gegenwaart door wird. En ik bid dat die gegenwaart wordt in alle onze huizen kan volmoedig regeren. Amen. Mag God je zijn.